Het voorgenomen besluit van het bestuur is om te sluiten, omdat er op dit moment helaas veel te meer aanmeldingen binnen voor het nieuwe school hier. We winnen met de fusie met Pieter Jelles winnen we een heel eind. Dat leek helemaal goed te komen, geen wekje nieuwe toer. Maar dan winnen we wel uitgaan van een normaal aantal leerlingen. Want je moet een aantal leerlingen hebben om een kanaalleerling te hebben voor de school. En normaal werd het ongeveer 60 daar hier en daar winnen we van uitgaan. En dan is 33 helaas een aantal wat veel te min is. De leerlingen die moeten altijd per school aanmelden. De ouders kiezen altijd voor een eigen school of een eigen gebouw. Ik al nog zo'n grote scholengemeenschap. Zij kiezen voor een eigen school. In dit geval kiezen ze dus voor de zaten, dat winnen de 33. Wij vinden het heel naar om dit voorgenomen besluit nimmer te maken. Want je gaat er helemaal voor, je probeert het vorm wat te krijgen. We wisten dat we net zelfstandig bleven konden. Daarom hebben we een fusiebesprekingen begonnen en dat was helemaal goed. Maar dan komt dit er doorheen en dan breekt het je bij de hand af. Wij hopen natuurlijk ook dat als ze de lessen nou weer gaan kennen, daar hebben we miljoenen natuurlijk meer van in het nationale nijs. Want de lessen worden natuurlijk nog wel digitaal jong, dat gaat wel terug. Zoals bij alle scholen gaat dat nog terug. En we hopen natuurlijk dat we na de meivakantie op een moment naar we draaien kunnen voor de zomervakantie. Het besluit doet heel zeer, maar tegelijk wel wij als bestuurswerker dat we gecontroleerd opbouwen kunnen. Want dat zullen we net kennen dat we al lang aan het gaan. En voor de leraren betekent dat we een oerles gaan met de bonden, zo werkt dat. En voor de leerlingen ben ik contacten met de omliggende scholen. Die ben alle bereid om leerlingen op te nemen die nou busvolgend school hier geen plek hebben. Uiteindelijk leidt dat bij de ouders zelf. Ze kunnen ook beginnen te oriënteren, want ze hebben bericht gewoon. En de omliggende scholen die ben mij bekend en die zeggen wij werken daarom mee. Dat zullen lietse 200 wezen, afhankelijk van de bevordering en afhankelijk van het aantal ben wat Azen in de 4e klas een examen hel had. Dat weten we natuurlijk nog net. Maar er kunnen enkele wijzen die het oordeel maken, maar als ze slag je dan is natuurlijk deze scholen voorbij. Dus het zit ongeveer in de buurt van de 200. Wij proberen er alles wat te doen om nou afscheid te nemen, maar daar zijn de mentoren die denken er eigenlijk nou hoe ze het maar hun eigen klas doen kennen. Maar we hopen er natuurlijk op, zoals heel Nederland, dat de school naast weer die hem kennen als soort maar klas voor klas wijzen zou wat hinnen.